Landbouwtrekkers die sneller kunnen dan 25 km per uur worden straks kentekenplichtig. Dat staat in een wetsvoorstel van Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Waterstaat. LTO is positief over veel punten in het wetsvoorstel, maar er zijn ook een aantal uitzonderingen. En daar gaan we over praten met Alfred Jansen van LTO Nederland. Welkom. We gaan praten over de kenteken- en APK-plicht en dus de uitzonderingen. En ook nog even, morgen wordt er over gesproken in Den Haag in de Tweede Kamer. Maar als we even bij het begin beginnen. Het is, speelt al een hele lange tijd natuurlijk, hè, de kentekenplicht en APK-plicht. Het heeft toch aardig lang geduurd. Hoe komt het dat er nu pas schot in de zaak zit, zeg maar? Ja, schot in. Nou ja, we hebben natuurlijk enige vertraging opgelopen, omdat de APK-richtlijn, die zou eigenlijk al ingevoerd moeten zijn. Dat is niet gebeurd, omdat het wetsvoorstel de vorige keer op het laatste moment is weggestemd. Ja, en dan moet de minister overnieuw beginnen. Dus minister van Nieuwenhuizen, die moest nu helemaal overnieuw beginnen om met een nieuw wetsvoorstel te komen. En ja, dus daarom heeft vertraging opgelopen. Ja, en nu is het dan eindelijk zover, hè? Morgen wordt er over gesproken in Den Haag. Ja. Maar als we even teruggaan naar de essentie. Waarom een kentekenplicht en APK-plicht? Nou, de essentie van het verhaal is eigenlijk dat Brussel heeft een richtlijn gemaakt. En daar in de richtlijn staat dat de trekkers die met een maximum constructiesnelheid van 40 km per uur, of boven de 40 km per uur, dat die APK gekeurd moeten worden. Daar is eigenlijk alles mee begonnen, met die richtlijn. Nou, die richtlijn die moet ook ingevoerd worden. En daar is eigenlijk weer een kenteken en registratie voor nodig. Maar de kern van het verhaal is eigenlijk dat trekkers met een maximum constructiesnelheid van boven de 40 km per uur, dat die een APK-plicht hebben. Nou, en nu bij die APK-plicht zit zeg maar één uitzondering. Die staat ook in die richtlijn. Daar maken wij als Nederland ook gebruik van. En die uitzondering is dat trekkers die op het boerenbedrijf worden gebruikt, die hoeven dat niet. Dus die zijn uitgezonderd van de APK-plicht. Dus boerentrekkers die harder kunnen dan 40, hoeven geen APK. Ja, en u zegt het al, het komt eigenlijk vanuit Europa ook, hè? Ja. Als we kijken in landen om ons heen, hoe gaat het daar? Nou ja, ik denk dat menig boer wel weet dat in Duitsland heb je natuurlijk al lang een kenteken en ook al lang een APK-plicht. Daar is dat systeem heel grondig vormgegeven, om maar zo te zeggen. Ja. Je ziet in Frankrijk zie je ook al een kenteken, ook een APK-plicht. Maar daar hebben ze dus ook die uitzondering voor trekkers op het boerenbedrijf. Dus trekkers die je gebruikt op je eigen bedrijf, die hoeven daar niet APK gekeurd te worden. En daar hebben wij dus met dit voorstel ook een beetje nagekeken om dat uit Frankrijk zeg maar te kopiëren. Ja. Ja. Ja, en dan heb je dus een kenteken en APK-plicht. Welke trekkers, ja, u zei het net al een beetje, maar om even een goede scheidingslijn aan te geven, vallen eronder en welke niet? Wat zijn de uitzonderingen? Nou, APK heb ik gezegd, hè? Dus APK heel concreet boven de 40 km per uur en dat is de T1B-categorie. Alle trekkers zijn in categorieën ingedeeld en die categorie moet dus APK gekeurd worden. Heel veel mensen zeggen dan van ja, hoe weet ik nu of mijn trekker nu T1B is? Nou ja, dat staat dan in andere landen op een kentekenbewijs. En dan komen we eigenlijk ook al richting de registratie en het kenteken. Dat je ziet dat wij dat in Nederland nog niet helemaal goed geregeld hebben. Dat is eigenlijk nog wat onvoldoende. En daarom dat Brussel ook zegt, voor die APK-richtlijn moeten alle trekkers die op de openbare weg komen, die moeten worden geregistreerd. Want dan hebben wij één registratiesysteem en dan is dat helemaal waterdicht. En dan kunnen we goed controleren van welke trekkers in welke categorie vallen. En dan kan je ook goed controleren of het APK-plichtig is of niet. Nou, dus dat is de registratie. Dan het kenteken zit eigenlijk ook weer vast aan de registratie. Dat is net als met auto's in Nederland. Heb je ook een registratiebewijs of een kentekenbewijs. En er zit het plaatje, het kenteken zit daar eigenlijk aan vast. Dat is hier ook zo. En wij hebben gezegd, en dat is ook een beetje om het systeem zeg maar geleidelijk in te voeren. We hebben gezegd, trekkers die dus harder gaan dan 25, wel een kentekenplicht. Trekkers die zachter gaan dan 25, niet. Dus rij je op de openbare weg en je rijdt met je trekker 24, hoef je geen kenteken te hebben. Rij je 26, dan heb je hem wel nodig. Ja, nou, dat is duidelijk. Dat komt dan vanuit Europa naar Nederland, hè? Ja. Dat snap ik. Maar natuurlijk speelt verkeersveiligheid ook een grote rol. Absoluut, LTO staat daar ook natuurlijk niet alleen in. Er zijn veel partijen bij betrokken geweest, hè, bij de onderhandelingen. Klopt. Nee, we hebben in de onderhandeling met alle partijen, want wij hebben dat als LTO ook niet alleen gedaan. De minister heeft ook heel concreet gevraagd om draagvlak. Die heeft gezegd van ja, wij moeten een aantal zaken. En omdat het de vorige keer al uitgelopen was, moet het nu ook snel, die APK-richtlijn moet nu ook snel ingevoerd worden, anders krijgt Nederland een boete.
Maar aan de andere kant hebben wij samen met Cumula en Vedicom ook altijd gezegd van ja, die verkeersveiligheid vinden wij belangrijk. Wij willen graag dat onze trekkers op de rondwegen mogen en meer toegang krijgen tot N-wegen. Nou, nu hebben de wegbeheerders van de N-wegen en van de rondwegen, die hebben een wensenlijstje en die zeggen ja, je mag wel meer daar gebruik van maken, tenzij je een kenteken hebt en tenzij die snelheid naar 40 km per uur gaat. Nou, dus dat hebben wij weer teruggekoppeld en ook met de andere verenigingen of andere belangenorganisaties zoals de AWB, de Rijvereniging, Veilig Verkeer Nederland, Fietsersbond, de mensen van de shovels en de kranen, TLN. En dan hebben wij ook gezegd van, nou, dit is eigenlijk ons hele pakket. Wij willen daartoe overgaan, kunnen jullie daarmee instemmen? En zij hebben gezegd, nou, daar kunnen wij mee instemmen, maar ja, dan willen wij wel dat jullie dat ook op een goede manier doen. Nou, dat hebben wij ook aangegeven dat wij dat graag willen. En zo zijn we eigenlijk tot dit totale pakket gekomen. Ja, en dan hebben we het over trekkers. Maar ja, we hebben natuurlijk op het boerenbedrijf ook getrokken machines, aanhangwagens. Hoe zit het daarmee? Nou, je ziet dus dat, misschien moet ik nog even om nog een klein beetje terug te komen, de trekkers, het kenteken voor de trekkers. Ik hoor dan wel eens van dat het administratief nog een beetje gedoe is. Maar het kenteken hebben we dus eigenlijk nodig voor de verkeersveiligheid, dat we op de N-wegen mogen en op de rondwegen. We hebben het nodig voor die APK-richtlijn. We hebben het ook nodig voor de ontheffing, zeg maar. Want voor brede machines of langere machines heb je soms een ontheffing nodig. In de toekomst wordt het ook gekoppeld aan het kenteken. Als je met die trekker zeg maar, naar Duitsland toe wilt, de grens over, dan heb je een kenteken nodig. Dat blijft ook zo. Hè? Dus mensen die vlak aan de grens wonen, hebben vaak al een kenteken en dat blijft ook zo. En dan tenslotte is er nog een goedkeuringsplicht en dan kom ik eigenlijk op die aanhangswagens uit. Die is sinds 1 januari een goedkeuringsplicht voor aanhangwagens. En de Vedicom die heeft met name gezegd, ja, om die goedkeuringsplicht goed vorm te kunnen geven, hebben we eigenlijk ook een kenteken nodig. Nou, aanhangwagens en getrokken werktuigen, die halen gaan naar 25 km per uur. Die moeten zeg maar geregistreerd worden en er moet ook een kenteken op. En dus ja, voor die groep geldt dat eigenlijk ook. Stel nu dat je een aanhanger hebt en je rijdt er 20 mee over de weg, dan hoeft daar geen kenteken op. Dan moet daar een zogenaamde witte volgplaat op. Ken je bijvoorbeeld ook wel als je een auto met een aanhanger hebt, ja, dan heb je soms ook zo'n witte volgplaat. Nou, die moet dan daarop en het nummer op die volgplaat moet dan corresponderen met de trekkers op je bedrijf of een van de trekkers op je bedrijf. Ja, en daar hebben we natuurlijk ook over bericht op Nieuwe Oogst.nu nu. En dan zie je ook dat er toch reacties onderkomen, hè, onder die artikelen. Ja, ja. Wat gaat het mij kosten en administratie en dat leeft toch bij de ondernemer? Ja, absoluut. Ja. Kunt u daar iets over zeggen? Wat dat nou, we hebben natuurlijk in de onderhandelingen ook aangegeven van, nou, wij willen natuurlijk dat dit zo makkelijk mogelijk gaat en zo min mogelijk administratieve lasten. Aan de andere kant moet ik ook eerlijk zijn, dan merk je ook van dat nieuwe regels, er komt toch weer administratie bij. Nou, de minister die wil ons daar ook uiteraard in tegemoet komen. Dus we hebben ook een conversieperiode, dus een periode waarin je dus je trekker of je aanhangwagen kan aanmelden. Die kun je dan laten registreren. En er komt waarschijnlijk een computersysteem waar je dan een aantal gegevens in moet zetten. Dus dat is zeg maar de eerste stap, de registratie. De registratie, dat gaat, naar ze nu zeggen, gaat dat 18 euro kosten per trekker of per shovel. En daarna komt nog een kentekenplaat. Een kentekenplaat dat zou iets van 12 euro kosten, dus ze zeggen 30 euro. Maar goed, dat zal misschien weer iets meer worden, maar dat is ongeveer de orde van grootte waarin je moet denken. Ja. Ja. Ja, en nu is het dus zo, LTO is dus positief over de vele punten. Ja. Dus eigenlijk is het een goede deal vanuit LTO Nederland. Ja, kunt u nog even benadrukken waarom dit een goede deal is? Ik denk ten eerste is het een hele goede deal omdat wij zeg maar die overeenstemming hebben bereikt met Cumula en Vedicom en de andere belangenorganisaties. Ook met de politie en het OM, VNG, IPO. Dus al die clubs hebben we bij elkaar gehad en we hebben met elkaar gezegd van dit is een goed voorstel. Dat vind ik persoonlijk als bestuurder, vind ik dat een groot pluspunt. Dan is het voor de boeren zo dat ja, die APK-plicht geldt dan niet voor op het boerenbedrijf. Nou, dat is een stukje administratie wat je dan zeg maar minder hebt. Nou, we hebben natuurlijk dat we meer op rondwegen mogen, hè, dat er meer toegang toe komt doordat de maximumsnelheid naar 40 km toe gaat. En doordat je dat kenteken dan draagt, kun je die toegang krijgen. En dat heeft dus als resultaat dat de verkeersveiligheid vooruit gaat, omdat wij niet meer door de dorpskern of over smalle wegen hoeven. En dat is natuurlijk ook een heel groot pluspunt. Ja.
Nou, dan heb ik denk ik de meeste pluspunten wel gehad. Helder, ja. Helder. Tot slot, donderdag wordt er over gesproken in de Tweede Kamer. Ja. Verwachtingen, welke kant zal het opgaan? Nou, ik verwacht, wij hebben natuurlijk in aanloop hier naartoe contact gehad met verschillende Kamerleden, met name met Maurits van Martels. En ik verwacht dat dit niet veel problemen op gaat geven, nogmaals omdat wij gestreefd hebben en ook gekregen, een groot draagvlak hebben gerealiseerd. We hebben dit allemaal in de week gelegd, dus ik verwacht daar geen grote problemen. Ik hoop dat het snel ingevoerd wordt en dat we daar snel mee aan de slag kunnen. En dan kunnen we weer verder gaan kijken. Ja, we gaan het zien. Alfred Jansen van LTO Nederland, dank u wel voor de komst naar de studio. Graag gedaan. Dit was hem dan. Voor het laatste nieuws omtrent natuurlijk de APK en kentekenplicht. Maar ook veel meer andere nieuws, overig nieuws op nieuweoogst.nu. En vergeet ons niet te volgen op sociale media. Bedankt voor het kijken.